We staan vandaag in Beringen met de Sint-Jozefschool op de achtergrond. En niet zonder reden, want hij bij de Wiekslaag is namelijk een reunie van de leerlingen van 1953, 54, 54 en 1956. En allemaal die leerlingen die hebben hij een reunie. En ik kan het niet laten om niet naar binnen te gaan, want dit is ook weer iets buitengewoons. We gaan kijken. Goeiedag. Hoe is het, hij? Ja, gewoon. Ja, heel gezellig, hè? Heel gezellig. Je zit van heel wiet gekomen, heb ik begrepen. Kom er eens bij. In de krant. In de krant, meer dan dat, denk ik. Kom er eens bij. Ja, nou, we staan achter de camera, achter de lamp. Alsjeblieft. Je bent niet alleen, hè, van Wiet? Nee, ik zie lijn niet van wiet. Maar een schoolreunie. Voor welke klas is het? Vertel. Van de eerste klas al, hè? Van de eerste klas. Voor de eerste klas, ik doe nog even een microfoontje op, dan verstaan ze ook nog allemaal beter. Van de eerste klas, welk jaar was dat? Wanneer gingen we naar de eerste klas? Toen we 6 jaar waren. 52. 53. 1953. 1953. Zo. En de eerste keer dat ik elkaar nou ziet? De laatste keer was 8 jaar geleden. Neem ik 8 aan. jaar geleden, ja? Ja. Oh, en waar kom je vandaan? Ja, origineel, niet heel in Beringen, maar gewoon in Zuid-Afrika. Gewoon in Zuid-Afrika. Ja, ja. Zo, en je komt elke 8 jaar heen naartoe voor Elk jaar, maar de reunie is maar één keer in de zoveel jaar. Hè. Ja. Dan moet ik Jo van Horen vragen om het te organiseren. Ja, Dat duidt altijd. geweldig. Ja. En hoe is het om iedereen weer terug te zien? Heel gezellig. Ja? Ja. Altijd fijn om Beringen te zien. Ja. Wat duidt het me toch? Daar heb ik geen woord voor. Ja. Ja? Ja, ik ben geboren en getogen tot ik trouwde zowat. Ja? Ja. En wat heb je dan naar Zuid-Afrika gebracht? Ik was met een man getrouwd die onrustig was. Dan moet je weg. Voor de liefde, met de liefde. Met de liefde gevolgd, ja. Gevolgd, Ja. ja? Ja. Ja? En wat heb je door? Wat hebben we daar? Veel zon. Ja, fijn weer. Ja? Ja. En heel werken natuurlijk gedaan. En nou genieten. En nou komen we terug op vakantie. Ja, ja. Ja. En wat heb je dan gedaan? Wat voor werk heb je dan gedaan? Ik heb altijd in een kappersvak gezeten. Kappersvak? Ja. En mijn man is toen een zaak begonnen. Ja? Van alles. Plastic, Ja? deuren. Ja. Aha. Ja. En toen is ook in de kappersvak gezeten? Ik altijd. Toen ook? Ja. Ja? En daar zit mijn broer. Ja? We zijn van de kappersfamilie. Aha. Familie Kessels? Ja. Ah, Oh, kijk eens. wie kent ze die? Ja, Beringen en Kapper, dat is dan de familie Kessels, toch? Ja. Ja. En daar heb ik nog een zus zitten, die woont ook in Zuid-Afrika. Aha. Ja. Wat leuk. Ja. Zeg, en hoe was het vroeger op school? Nou, ik kan alleen maar leuke dingen herinneren. Ja, die willen we huren. Nou, Vertel eens, schat. nee, Ja. Kattenkwoord, ja, maar dat vertel ik niet. dat vertelt je niet. Wat wilt je dan vertellen? Nee, wat is ook blijven hangen? Wat is mij blijven hangen? Wat, dan moet ik eens even de ding goed zetten? Ja, doen we. Nee. Is het zoveel? Dat kan ik nou niet echt zeggen. Nee, snap ik wel. Ja, maar Ja. leuke dingen, we zijn er net over bezig, over leuke dingen ophalen. Ja? En wat moet ik echt naartoe? Is dit voor wat? Voor Limburgse zender of zo? Ja? Serieus? Ja. Oh god. Regionale, nee, de streekomroep. Omroep PNM is het Omroep PNM, dus bij PLMA's. Die hele gemeente ja. Bezel. Oh, dat Ja, die luisteren kijken we naar wel mij. eens naar. Nou, kijk, Ja. elke maandagavond doet het gewoon op televisie. Je kunt het ook zien op het YouTube-kanaal van ons. Oh, dan moet ik mijn zoon laten weten, die woont in Hilversum. Ja, Kan er ook nog zeker. kijken. Ja. Ja. Zeg, en nog vriendinnen overgehaald van destijds? Ja, maar die zitten allemaal aan tafel en ik pas er niet meer tussen. Pas er niet meer tussen. Ja. Ik kwam te laat. Ja. Ja. Ja, en dat was altijd een vriendje van Vreugde, hè? Ja? Jo van Horen. Jo van Horen, hè? Van de broerlof. Van de broerlof. Ja. Aha. Toen mocht ik al neven van Jan kon zien. Ja, alleen zitten, hè? Ja. Ja. Zeg, en je hebt toch dus ook kapperszaken, ook een man in een zaak gehad. Ook kinderen en kleinkinderen. Ja, de twee, een zoon en een dochter. Ja. En de zoon die zijn allemaal in Helden geboren en de dochter ook. En ja, toen kreeg mijn man kriebels. En
voor je vertrekken. En dat hebben we dus gedaan. Maar mijn zoon woont inmiddels weer terug in Hilversum, dat is Hilversum. Ja, ja. Zijn kleinkinderen gewoon door naar de school. Ja, En daarom komen we hier regelmatig terug. ja, vandaar. Ja, ja. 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 Maar hoe vond ook familie dat vroeger, dat je vertrok? Ik bedoel, het is toch niet niks? Nee, dat is ook niet niks. En dat hebben ze heel zeker niet leuk gevonden. Maar mijn zus die daar zit, die vertrok eerder. En toen, ik denk dat dat een beetje de aanleiding is geweest ook. Van, ja, de wereld is groter. Ja, ja, ja. Meer ontdekken. En wat vond je moeilijk daarachter? Ik bedoel, ik kan me toch niet voorstellen dat je meteen alles, Nee. dat bedje door gespreid was. Nee, maar we hebben wel altijd mensen uit dezelfde regio. En waar ook Limburgers ontmoet, vrienden gehad. We zijn eerst naar Canada gewoon trouwens. En ja. Ja. We hebben altijd vrienden gemaakt en altijd overal goed opgevangen. En, maar Nederland bleef altijd trekken. Ja, Ja. ja, ja. Maar dat was in de jaren zo, hè? 1953, 54 gingen veel mensen immigreren, hè? Ja. Ja. We hebben dus een Nederlandse, een Limburgse familie uit Panningen, Ja. van Hulslee. Ja. Die kennen we allemaal. Ja. Die zijn toen met een hele grote familie vertrokken na de oorlog. En die hebben ons altijd met open armen ontvangen. Dat was dus in Canada en daar hebben we super relaties met nog steeds. Ja. En toen, kregen we de kans om naar Zuid-Afrika te gaan. En altijd mooi weer natuurlijk, Ja. En dat trok ons wel en dat hebben we goed gedaan. En Ja. toen waren we ook heel gelukkig. Ja. Dan heb ik wel een zakdoek nodig. Wat vond je de moeilijkste momenten daarachter? Missen van de familie. Van de familie? Ja. Ja. Altijd. Bepaalde dagen? Dat ik weer te huilen en dat is niet kan, hè? Bepaalde dagen, denk ik, hè? Altijd. Prima Ja. dagen. Carnaval, heel erg. Ja. Kermis. Ja. Ja. Ja, dat is toch anders, of dat is er niet, hè? Nee, alles is anders. Ja. Ja. En alles voor de liefde. Ja. Ja, zeg dat wel. Ja, hè? Ja. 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 Dat is natuurlijk altijd achteraf praten, maar zou je het nog een keer doen? Ik denk het wel. Ja? Jawel. Achteraf gezien. Maar als ze maar altijd terug eens komen, als dat mogelijk is, dan, en dat hebben wij gelukkig wel kunnen doen. Ja. Er zijn er die dat nooit hebben kunnen doen. Hè? Nee, hè? Ja. Ik bedoel, dan moesten ze financieel maar kunnen trekken, die reis steeds op en Ja, neer, hè? ja. Ja, dat moesten we ervoor over hebben. Ja, Daarom hard werken. ja. Ja. En vond je het nooit moeilijk om dan weer terug te gaan? Jawel. Jawel. God, Ja? dat ding wordt weg. Ja. Ja. Lastig dan, hè? Ja. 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 Ik heb verder niks te zeggen. Nee, dat snap ik ook wel. lang Wat kijk je nou geweest. meisjes naar uit nog vandaag? Ja, bijkletsen. daar. Bijkletsen. Allemaal die je vriendinnen, er is nooit genoeg tijd voor. Hè? Ja. Ja. Maar dat is super. Ja. Altijd. Maar tot slot, je hebt natuurlijk nou wel de voordelen van sociale media, hè? Met bellen, videobellen, et cetera. Dat was vroeger ook niet, hè? Nee. Nou zijn de contacten wat makkelijker, hè? Makkelijker, ja. Ja. Toen ging je met de post, van die dunne bladjes schrijven. En Ja. dan duurde een paar weken willen ze weer terughuren. Dus Ja. nou is het Veel directer allemaal. Ja. is minder moeilijk, maar even goed. Voor mij persoonlijk bij zien overal. Gisteren hebben we dan dus een broer van een neef. Kosten we dus bij zien. Dat is prachtig. Ja. Ja. En wanneer gaat het weer? Druk? Volgende week zonnig gaan we naar Hilversum, naar de familie. Ja. Ja. En dan terug. En we gaan nog een beetje rondreizen, ook naar de kust nog een beetje. En dan met vrienden uit Canada, van Hulslee, van Panningen, Ja. gaan we een riviercruise doen. Ja, Aha. en dan gaan we terug. Ja. Ja, want daar hebben we ook weer een dochter en een kleinzoon. Dus altijd terug. Oh, kijk Ja. eens. Zijn door de voorzieningen op de Aldendagen hetzelfde als hij? Of moesten door toch wat meer sparen tijdens een arbeidssamenleven? Je moest daar zelf sparen. Ja? Maar er is heel veel, wat is het? Pensioenfondsen? Ja? Nee, pensioen moesten ze zelf verzorgen. Zelf verzorgen? Retirement Ja. plaatsen. Ja? Maar ja, we zijn wel oud, maar we zitten er nog niet aan toe. Nee. Ja.
Maar het is wel, het is van alles. Ja. Ja, Dus je hebt toch een fijne Aldendag. ja, ja, zeker weten. Ja, We zitten altijd boete. fijn. Dat is Nou, niet altijd mogelijk. Hè. Ik denk dat het weer, dat is zo belangrijk als ooiers. ja? Ja, dat ze altijd boete kunnen zetten. En niet bang zijn dat ze na het wordt. Nee, nee. Maar is het niet zo als er altijd de zon schijnt, dat ze er aan gewend raakt, dat ze het gewoon vindt? Ik weet verlangen naar de zon als het slecht weer is. Maar als het altijd goed weer is, hebben ze nooit het behoefte Nou, van... maar het is niet altijd fijn weer. Het is ook niet altijd heet. We hebben een prachtige temperatuur. Het is heel aangenaam. Ja, Ja. ja, ja. Ja. Goed. Succes met de kapsalon. Nee, nou, ik ben al lang gestopt. Hè. Oh, Ja. ik dacht dat ik Zeg. kan het niet laten door. Ja, ik heb alleen maar een non-paying clients. Ik zie ze wel, ik wist gewoon dat die kunnen het niet laten. Ja. De gouden handjes, hè? Ja, ja. Ja. Zit in het bloed, hè? Zit gewoon in het bloed, Ja. hè? Ja. Mooi. Ja. Geniet ervan. Dank je. Leuk om ontmoet te hebben. Ja. Leuke verhalen. Hè? Ja, En tot de volgende keer. ja Hey. dat zal wel. De volgende reunie over 10 jaar. Over 10 jaar. Hè? Marian Ja. van de Kapper, heel veel plezier nog de komende dagen, de komende weken. En hoi dich door in Zuid-Afrika. Doen we. En Hè? tot de volgende keer. Tot de volgende keer, Ja. hè? Spreken we af, hè? Ja, goed zo. En knip ze nog, hè? Oh nee, dat deden we niet meer, hè? Alleen niet betalen. Alleen niet betalen. Oké. Ga je goed. Nou, dan word ik gedempt.